De Zeelandhallen draait jaarlijks flink verlies. Is er nog toekomst voor dit complex? Het is maandag 13 juli. Dit is Zeeland Nu. Het is nog te vaak te stil in Goes. Minister bezoekt het terrein voor de EBI. En Zeeuwse troubadour is niet meer. Dames en heren, goedenavond. De Zeelandhallen zijn momenteel niet rendabel voor de eigenaar, Libema. De kosten zijn te hoog en de hallen staan te vaak leeg. Toch is er het geloof dat er toekomst is voor de hallen, maar dan moet er wel wat veranderen. 15.000 vierkante meter groot zijn de Zeelandhallen in Goes. En daarom moet je veel evenementen organiseren om er geld aan te verdienen. Iedere dag dat een hal leeg staat, kost een hal geld. Dat is eigenlijk de simpele rekensom die je kan maken. De Zeelandhallen zorgen ieder jaar voor een flink financieel verlies bij eigenaar Libema. En dat gaat om veel geld. Het gaat echt om substantiële bedragen. En dan heb ik het niet over een paar duizend euro. Als je dit soort grote complexe hallen ziet, dan kun je je ook wel voorstellen dat daar veel geld mee gemoeid is. Alleen al qua onderhoud en om een gebouw in conditie te houden. Er moet dus iets gebeuren. Meer congressen, evenementen, feesten en meer ruimte voor vrije tijdsbesteding. En we denken dat als we het gebouw op de juiste manier aanpassen, dat daar nog meer dit soort leisureactiviteiten ontwikkeld kunnen worden. Die zich juist ook gaan richten op de Zeeuw, op de lokale markt, niet per se voor toerisme. Ondanks dat de Zeelandhallen geld kosten, blijft Libema erin geloven. We gaan al onze tijd, al onze energie en al onze expertise gaan we nu stoppen in deze Zeelandhallen in samenwerking met de gemeente om er het complex van te maken wat aan de ene kant past bij Zeeland, waardoor er uiteindelijk een situatie wel zal moeten gaan ontstaan die de energie, maar ook de rendabelheid geeft die dit complex verdient. De afgelopen tijd zijn er hier in de Zeelandhallen veel evenementen verzet of afgelast vanwege de coronacrisis. Eén evenement gaat zeker door. Netwerkbeurs Contacta staat in november gewoon op de agenda. En de organisatie heeft een creatieve manier bedacht om het evenement veilig door te laten gaan. Nou, we hebben dus de laatste tijd meerdere scenario's uitgedacht. Een van de scenario's is dat er hier een heel groot breed pad komt naar het centrum van de hal. Daar komt een grote rotonde met uitlopers naar diverse hoeken. We noemen dat scenario ook de octopus. En dat betekent eigenlijk dat er in de hoeken ook weer verschillende evenementen zijn met een beperkt aantal mensen en toegang daartot. Het moeilijkste van de coronamaatregelen is het reguleren van de mensenstroom op een evenement. Maar daar ziet Kentin geen probleem in. We weten van de afgelopen 10 jaar precies wie er binnen zijn geweest, wanneer het druk was, hoeveel mensen dat waren, waar ze gelopen hebben. Dus dat weten we allemaal. Dus wij kunnen eigenlijk heel goed nu al een voorkast maken over hoe het er mogelijk uit zou kunnen zien. De Contacta wordt begin november gehouden. Het is inmiddels misschien wel het bekendste weiland van Vlissingen. Het terrein waar eerst de marinierskazerne zou komen en nu de extra beveiligde gevangenis komt. En hoewel er dus nog niets te zien is, bracht minister Sander Dekker van Rechtsbescherming vandaag een werkbezoek. Of misschien was het wel een charme-offensief. Op de fiets vanuit Rittem is de minister samen met Vlissingse politici op weg naar de toekomstige bouwplaats van de Zeeuwse extra beveiligde instelling, kortweg EBI. Daarnaast sprak hij met omwonenden. Om te beginnen zijn er natuurlijk veel vragen vanuit het verleden. Dat er gezegd wordt, ja, we hebben wel eens vaker beloftes gehad. Hoe serieus zijn jullie nu? Dat was voor mij de reden dat ik zei van ja, nu de inkt droog is, ga ik ook onmiddellijk naar Vlissingen toe om te laten zien, wij zijn van goede wil. We willen graag tempo maken. Dit kan echt dé plek worden waar vanuit Nederland gewerkt wordt aan een veiliger en een rechtvaardiger Nederland. Volgens de minister hoeft Zeeland niet bang te zijn voor een tweede marinierskazerne debacle. Dit plan gaat wel door. Ja, ik heb geen plan B, omdat ik geloof in plan A. En we gaan plan A gewoon doen, vanaf vandaag. We hebben net al gezegd, we zetten het tempo erop. Met een beetje geluk in 2023 de eerste paal in de grond. En dan zou het echt mogelijk zijn om eind 2026 ook echt het lint door te knippen. En dan zou het complex er moeten staan. Bij een eventuele tweede coronagolf komt er geen totale grensblokkade meer tussen Zeeland en Vlaanderen. Voortaan wordt ingezet op lokale lockdown. Die afspraak is vanmiddag gemaakt tijdens een Nederlands-Belgisch overleg. Volgens Jan Lonink van de Zeeuwse veiligheidsregio is ook afgesproken dat bij een eventuele tweede golf Nederland en België gezamenlijk gaan communiceren over wat er in het grensgebied gebeurt.
Restaurantketen Laplace verdwijnt uit Zeeland. De eigenaar Jumbo ziet geen toekomst meer voor de vestigingen in Middelburg en bij Mores in Hulst. Het personeel wordt vandaag ingelicht. Gedwongen ontslagen zijn niet nodig volgens Jumbo. De financiële gevolgen van de coronacrisis zijn de aanleiding voor de sluiting. Er drijft nog steeds olie op het kanaal door Walcheren. Vorige week lekte een tanker de vloeistof in de buurt van de Keersluisbrug bij Vlissingen. Inmiddels drijft de olie op het water bij Amels en bij de Draaibrug in Oost-Soelburg. Een gespecialiseerd bedrijf is al dagen bezig om de olie op te ruimen en verwacht er nog wel even mee bezig te zijn. En de bekende Zeeuwse troubadour en dialectschrijver Engel Reinoud uit Sierenhoek is op 74-jarige leeftijd overleden. De laatste jaren verwierf hij bekendheid met het vertalen van de boeken van Nijntje. Maar de meeste roem heeft hij toch te danken aan zijn loflied op de Zeeuwse bolus. Een bolus wie de koffie, dat is het lekkerste dat er is. Een bolus wie de koffie, maar geloof ik niet dat het Zitternaam is. Een bolus wie de koffie, die wordt er niet als werd. En wie het hele kommetje, een echte babbelaar. En wie het hele kommetje, een echte babbelaar. Van een slanke jongen in een judopak naar een beer van een vent tussen de halters. Je herkent Mauke Moerman uit Goes bijna niet meer. Na een zware blessure gooide hij 3 jaar geleden zijn leven om. Maar het fanatisme is gebleven. Dit is Mauke Moerman uit Goes 3 jaar geleden. Als jeugdjudoka hoort hij bij de Nederlandse top. Maar het draait uiteindelijk ergens anders op uit. Nu is hij namelijk fanatiek crossfitter. En daardoor is zijn fysiek ook enorm veranderd. Met judo was het natuurlijk altijd afvallen om gewichtsklasse te halen. Dat is helemaal weggevallen, dus ik kan eten wat ik wil. Nou let ik wel gewoon op mijn voeding. En ben ik serieus krachttraining gaan doen hier met het crossfitten. En ja, toen is er wel in 3 jaar tijd een kilootje of 15 bijgekomen. Dus ja, ik zit nu rond de 100 kilo en niet meer rond de 81. Ik zal nu 100 kilo eventjes doen. Moerman haalt als judoka bij de jeugd meerdere medailles op Nederlandse kampioenschappen en is ook internationaal aan de weg aan het timmeren. Maar in 2017 gooit een zware hamstringblessure roet in het eten. En als dan ook de judobond gaat centraliseren op Papendal, stopt Moerman. Een keuze waar hij nog steeds achter staat. Ik denk dat ik ook een van de grotere talenten van Nederland was. In dat opzicht is het natuurlijk jammer dat dingen zo lopen. Maar aan de andere kant ben ik nu ook wel weer blij dat dingen zo zijn gelopen. Omdat ik mijn leven in dat opzicht wel weer anders heb kunnen vormen en het wel weer op de rit heb. En Moerman is nog steeds fanatiek, want crossfitten wordt steeds serieuzer. Hij doet al mee aan wedstrijden en ook in deze sport wil hij graag doorgroeien. Dat zit er helaas een beetje extreem in. Ja, het is altijd een beetje zo geweest. Ik ben daar ingerold van jongs af aan, van in het judo natuurlijk. En ja, nog steeds. Ik kan er niet zoveel aan doen. Ik moet ergens ik heb gewoon een drive voor dingen die ik doe en die doe ik dan 100%. En ik kan het niet voor minder doen, helaas. En dat zal altijd wel erin blijven? Ja, dat denk ik wel. Ja, zeker. Nou, voor mensen met zo'n toewijding kan je eigenlijk natuurlijk alleen maar ontzag hebben, volgens mij. Aangeschoven is collega Martijn van der Werf. Niet om te praten over indrukwekkende spierbundels, maar wel over een indrukwekkend schip. Zeker. Ik ga het hebben over La Dacia, een expeditieschip. Vorige week te water gelaten. Ligt nu in Vlissingen om te bekijken vanaf een afstandje. 77 meter lang is die. Het schip biedt plaats aan 25 crewleden. 12 gasten. Aan boord is er behalve ook nog ruimte voor 3 tenders, of 3 kleinere bootjes. 4 waterscooters, een helikopter en een onderzeeboot. Ja, je kan hem maar hebben. Je hoeft hem niet per se te kopen, Floris-Jan. Je kan hem ook gewoon huren voor een weekje bijvoorbeeld. Kost slechts €740.000. Oh, dan moet ik toch wel nog even sparen. Ja, goed, helaas. Dan je kan bijvoorbeeld ook sparen voor stripboeken. Zoals Marij Klaarhout dat heeft gedaan uit Goes. Voor haar revaliderende vader. 92 jaar is hij, maar hij verveelde zich stierlijk. Dus toen heeft ze een oproepje in de krant geplaatst. Kom met stripboeken. Ik had toevallig kort ervoor gehoord van mijn vader... die geen boeken meer las, maar Suskes en Wieskes leuk vond. Ja, wat moet iemand doen die altijd actief is en ineens niks meer kan?
En ja, dan hoor je het al, de verveling van ik kan niks en ik lig hier. En nou ja, hij zat dan ook al in de stoel, had er hem al in gezet, maar ik heb ze niet geteld hoeveel er zijn. Maar dan kan u wel even mee uit de voeten tot u weer een eind kan lopen, denk ik. Gaat u vallen, hè? Nou, is vader er blij mee eigenlijk? Zeker, zijn dochter misschien wat minder, want ja, de bezoekjes zijn er niet bepaald gezelliger op geworden. Ik kan me voorstellen, want ja, die is natuurlijk alleen maar met zijn stripboeken bezig. Precies. Martijn, dankjewel. Een fraaie, heldere dag was het vandaag met mooie kleine stapelwolken, 21 tot 24 graden. Maar in de loop van de nacht kan het alweer gaan regenen. Morgenochtend dan is het druilerig met regen en motregen. En ook morgenmiddag valt dan nog weer plaatselijk wat regen. Buien zijn er later ook, maar dan ook wel gelukkig wat opklaringen tussendoor. Maximum temperatuur ligt op 18 à 19 graden. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Straks weer een nieuwe uitzending van Trots op Zeeland. Hoe moet je dat zeggen? Geen idee. Niet. Het is ja vaag. Wat moet je? Iets dat achterste is niet. Wat heb Van, je nu? of niet? Hoe moet het nu? Oh, ja. Zie je? Totale chaos. Straks meer en dan natuurlijk daarna het uitgebreide weerbericht van Jules Gernaert. Ik wens u alvast een hele fijne maandagavond en tot morgen.